meestal hadden wij de lui in de gaten, maar in Bogus hadden de lui ons in de gaten. Dat is wel enig. Ik dacht dat het minions waren, maar ja, Ian zou je een omaatje kunnen zien met een gries knotje. Oh, wacht. Volgens mij is het goed. Ja, moest het toch door de knieën, Mitch. Ik dacht, wat ik ooit nog eens door de knieën zou komen. Ja, en ik kom zich ook eens een keer op televisie, hè, jong. Chic, man. Ja, ik weet niet of we aanbellen dan zijn net. Misschien kunnen we gewoon veel beter. Ja, wij wachten even. Zou je de keeper van Haan zien? Wat denk je? Nou, dat gaat toch kopsen, zo'n ding of niet? Oh nee, geen interesse. Nee jongens, sorry, is goed bedoeld. De dood had mich al eens voorspeld. Dat doe ik niet. Ach, wat jammer. Nee, dat moet. Ik ben nu op televisie, absoluut niet. Zo gaat dat maar doen. Wat jammer, want volgens mij heb je een huwelijk gevoel voor humor. Ja, Hannego. Ja, Jota. Oké, kom maar. Voor deze keer. Want het is... Goedendag. Hi, Bas. Jo Jansen. Jo. Dit is toch briljant en dit ook. Waarom zeg je van... Ja, ik ben... kom maar binnen. Kom. Zo ben maar voor je dat. Ik kijk het hier nog meer. Ja. Ja. Ik ben even met de neus bezig. Ja, dat vermoeden hadden we jou. Nee, zie ze. Ah, kijk. Oh, die gaan hier nog in de zonne leggen. Jeetjes. Met oog voor detail, hè? Ja. De dochter van mij is gek van haar Mickey. Dan moet je een Mickey hebben de Christmas op het balkon. Geweldig. Ook zelf gemaakt? Nee, die niet. Die niet. Dus die bent een soort van hangouderen. Ja, zo kan ze zeggen. Ja, hoog gemaakt. Beker. Hé, maar als even op de, zou ik zeggen, de mevrouw in de bloemetjesjurk terug te komen. Ja. Maar ook die twee, dat zijn eigenlijk ook oudjes, hè, die door... Ja, dat is een bewaking, hè. Je had ze pas geleden op verschillende auto's geklauwd en dan moet ze bewaking hebben. Wij hingen ze ook hingen op de schutting. Die zijn met een lange naast, daar een alles op de schutting hangt heb ik ook gemaakt. En waarom heeft hij dan een lang naast, Jo? Ja, kom, kijk al even kijken. We hebben het feit dat we een schutting afgelucht. Dat hebben we ook allemaal gemaakt. Zo, die schutting is kapot. Ik geloof er veel lui langs, hè. Ja. Ja, dit bedoelde ik nou. Toen ik net zei van... hij moet immers wonen met een leuk gevoel voor humor. Ja, ik word allemaal bezig. En aangezien het hoort zo duur werd en ik ergens lees op Facebook Engeland pallets, dan hou ik me dat. Alles. En waarom moest ze bezig zijn, joh? Ja, maar Jannig pieker en dat moet niet, hè. Nee. Ja. Dus zo gaat die oude vrouw met dat... Met de bloemetjesjurk? Ja, de vrouw van mij gaat deze zwaster. En dat zwaster nog hij is, ze zijn ook kijken, zodat Annie zit in de tuin. En de vrouw hij is aan het kijken, zit de zwaster in de tuin. Kijk, daar wil ik geen strijd in de familie, hè. Goh, ja. Ja, en daar had je het net over die dochter. Hoeveel kinderen is ze? Twee dochters. Twee dochters? Ja. En die wonen hier allebei in de buurt? Ja, hun alle twee boogjes.
Oh, Bogus. Ja. Oké. Ja, Bogus. Ja. Ja. Wist ze echt van Bogus? Ja, ik ga nog geen netvoet. Ja, daar tussen 6 planken. Maar. Ja, maar wel, ik ging hangen met gewoon alle vrijheid. Oh ja, want hij loopt geen trein Hij meer. loopt de Chinebus naar Vetscher. Och, wat grappig. Kijk, hij loopt de Chinebus en richting Dingelen de stoomtrein en richting Schennepgeul. Ja, de Dat is een miljoenenlijntje. aftakking, dat is een aftakking naar Vetscher. Wat grappig. Heel veel. Hé, maar worden er niet plannen om dat nog verder uit te breien? Nou? Ze willen het terugtrekken, ja, een dag naar ook. Hè. Ja. Maar dat Ja, kost de kwanta, hè. Ja, maar ik huurde wel dat bij de verschillende overheden en zo, dat er wel oeren er worden. Want wie leuke steden met het miljoenenlijntje Ja, ik gaan zal ze je nog dat ook zeggen, kennen. we wonen even vanaf die hoezer steunt, hè. En we winkelen maar op de liem, maar we zijn nog nooit zelf meegegaan. Maar dat is te veel, hè. Ik woon even een dingen, ik ben er nooit tegen geweest, verzoeven. Maar soms zit ze ook boembevolen. En doe zou ze een leuke conducteur van hout kunnen maken voor op het perron, bij het miljoenenlijntje. Kan ik eens aan beginnen, moeten we eens een tekening maken. Dan print ik met dat hoes op school, hè. En dan je. Maar ja, moet van de conducteur af in het takken, oh, hij is goed, hè. Ja, zo. Dat is wel leuk hoor, is dat Inge 70, Inge 70. Eind 75. Ja, zie je. Ik heb wel maar. Oh ja, dat is een blauw pekje aan, het kan op, hè. Ja. Nou ja, of de Max gewoon een exacte kopie van mij. En dan kennen ze af en toe Nou, eens ben ik bang met dat thee geen- op paard. Dan ben ik bang dat het geen weer stiekt, hè. Nee, maar dat, je kunt hem ook heen zetten, zo, tegen de zitting aan. Maar Ja. ja, dat kan ik, kun je het ook. Of de Max alleen van Holt, Max ze bijvoorbeeld alleen de bovenkant van Joost Smeets zo. En dan de poezel erboven. Ja, En dan dat denken zijn jullie ideeën, dat ja. we hier eerder een dag komen. Ja, maar de haast me ging haaien door. De aan de kinderduikers dat vermoeden eens bellen. Die staan wagetig. En voordat ze weer schön aan de poort, hè. Oh, ja. Jongen. Hé, maar humor helpt zich toch op de bij. En Ja. dat is wel waar, hè? Een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Ja, maar even aan de andere kant, ja, als dat kan toestanden weet ik niet. Maar ik ben al jaren in even hut. Maar 24 stond binnen bij de vrouw, werk dan niet. Hè. Ja, maar ik neem aan dat die vrouw van dicht dat die dat wel gewend Ja, is. die is graag nog het zus van haar. Is aan babysitter, denk ik. Oké, is dat die van de gebloemde jurk? Die zus? Ja, we zijn alle twee niet gebloemd. Je gaat niet graag trouwen, hij is. Misschien moeten we we geven iedere aflevering van het programma altijd een naam, hè? Misschien moeten we deze wel gewoon bloemenkleedje of zo, of bloemetjesjurk, of de zusjes. Ouwie. Ouwiever. Oh. Witte wiever, blommenwiever. Nee, Blommenwieven. Chineboes. Ja, dan gaan we nog de op. Kom ik die foto's zo, weet je. Ja, die zie ik zo weer houtbewerking. Gegoogeld, ik kies alles. Hè. En dan denk ik, ja, oh, zijn ook ze zaden, hou het op het hoofd, zo staan we vink ze dan. En van kort bij, zo is dat geverfd of zo. En dan doe je het hingen, hingen op thuis. Dat is goed, best grappig. Goed. Ja. En dan kun je met de raas zitten samen in de keuken staan. Annie, daar staat het weg. Staat het in de weg en naar tuin en kind van het voet. Dat zou wel last van de reuk hebben. Dus, want de bloemetjesjurk stiert nog nergens geprikt, maar wordt die hier ergens in de tuin geprikt dadelijk? Ja, die had ik nog binnen gehoord, van iets zo vreemd. Nog weer interesse. Ja, Oh, dus als het te naad wordt, dan moet ze nog ja binnen? ze kunnen ze. Ze zijn flink geverfd en flink blanke laag, die kunnen water. Oké. Maar ja, als het op tuin is, ze weinig mee te doen. Nee, maar er is wel de compassie met haar. Ja, Als het te naad wordt of Ja. ze krijgen het te koud, dan moet ze Ja. nog binnen. Want ik hou naar haan en verkepen en kuken zo nog in de tuin staan. Die heb ik ook maar goed gepakt. Ja, wat is het verhaal van de haan die voor pampers leed bij dich op het Ja, dat was peurtje? een idee van de vrouw. Dat was leuk voor op te zetten. Dan heb ik al één keer een mooie scooter moeten maken van de bekende vogeltje. En ik heb een mooie scooter gemaakt. Die oude schutting, 9 centimeter dik en dan moet er overheen passen. Ja, Ja, dat heb ik een paar keer gemaakt. ja. Ik zou zoiets ook wel leuk vinden voor op het keeperhok bij Jos.
maak ze ook dingen in de opdracht? Ja, maar je wordt nu mee bezig. Moet ik Kom, ik laat ik eens een paar kippen zien. Kom. Moet ik er Oh, wel wel weer heet auto's ervoor. erdoor vliegen? Want ja, Kijk. oh, wacht. Kom maar. Dat is een duur. Ah! Oh, dat wordt een apart kippenhok. Jo. Die is dat uit te zorgen, hè? Kukentjes. De kippen. Nou, de kippen zetten, buurman zetten, joh, dat jullie naar aan, denk ik. Zo. Ja, heel duidelijk. Dus duidelijk te zien wie de zwarte kip van de familie is. Ja. Hè?